chartervluchten met name vakantiebestemmingen. Reisorganisaties huren dan bij vliegtuigmaatschappijen stoelen of hele Mout! vliegtuigen. Stop even. Let eens op. Je kan vrijdag nakomen. Kijk, dan net het groen is op. We gaan maar verder eventjes met deze dan. Stoelen of hele vliegtuigen om toeristen te vervoeren. Transport. Het vliegtuig wordt gebruikt als goederen snel vervoerd moeten worden. Het heeft dan de voorkeur boven de trein, de vrachtauto of het schip. Oké, beginnen jullie even aan opdracht 4.1. Dan ga ik eventjes studiewijze corrigeren. Hey Tim, Ja, heb je al gehoord? wat? Milan heeft met je vriendin gezoend. Wat? Wat denk jij? Jongen. Had je wat? Hey Tim! Tim, doe eens normaal man. En Milan. En Vincent ook. Jullie kunnen alle drie nablijven. Allemaal. En jij gaat er nu uit. Weg. Dat is zo'n flauwkul. Zet die tafel recht. Zet dat schip op, Milan. Zet dat schip op.